Ik ben hier live in Vogelwaarde, Nederland. Zoals je kan zien, sinds 9:23 is het aan het sneeuwen. Het is momenteel 0 graden. Dus in amper een half uur tijd ligt er al een serieuze sneeuwlaag. We gaan nog even naar de hoofdbaan hier gaan. Ja, je ziet het hier in amper een half uur tijd. Hoe vlug dat het gaat. En een prachtig sneeuwtapijt.